Het CDA in Zuidwest-Friesland maakt het om zwaargen hoe de veiligheid op het Frieske wetter. Maar het hield die drokken werd op een vaarwegen ontstaan er gevaarlijke situaties, zei het CDA Petra van den Akker. Zij greep de snitsweken aan om te wijzen op de kniepenpunten. De gelijkste situatie bij het Stadeiland. Dit is echt een trechter waar al die boten inkomen. Net alleen nog plezier, maar ook de beroepsvaart komt hier. Mensen die een bootje huurt hebben of een sloepje huurt hebben. Misschien net altijd al jaar zoveel ervaring. Ja, en dat kan nog wel eens gevaarlijke situaties opsmieten. Honderden bootjes van wedstrijdzielers en toeristen zwaar hier wat drokt op een Snitsermar. En daar komt er ook nog de beroepsveer bij, die het over het PM-kanaal de Mar oerstekt. Er komt hier een heel groot vrachtschip komt eraan. De pont die gaat erachteraan. Het is druk met al je pleziervaart, zeilbootjes. Maar ja, je zegt het is gewoon smoor druk. En dat kan gevaarlijke situaties opleveren. CDA van den Akker is geregeld met haar gezin op het wetter te vinden. Je moet er de holle er goed bij horen. Wij zieken net altijd de drukte op. Dus wij blijven wat in de leiden, zeg maar. Maar ja, je zegt wel eens dat je denkt van, oh, dat kon ik maar correct goed. En nou ja, vorig jaar in Grauwe is er ook een ernstig ongeluk. Ja, dat wil je gewoon net ha. Nevens de gemeente en de politie wordt er genoeg dienen onder veiligheid, zei er een boord van de ambulance actief. De politie zelf zet controleboten en politiemeesken op jetskis in. Nou, we proberen op het Prinses Margrietkanaal echt goed te controleren, beroepsvaart en toeristische vaart. Om die goed uit elkaar te houden en de veiligheid daar goed te waarborgen. Hier op het Sneekenmeer en in de omgeving van het Sneekenmeer het hardvaren zoveel mogelijk te voorkomen. Daar ook echt goed op te controleren, omdat dat een hele gevaarlijke situatie voor zwemmers en voor zeilers gaat opleveren. Toch vindt het CDA dat het veiliger mat en ken. Ze zullen bij het drokke Stadeiland een definitieve oplossing voor willen matten. In gearwerking met de Koninklijke Watersportvereniging KWS. Een grote tunnel waar je de boten met een lift naar beneden kunnen takelen en aan de andere kant weer waarom. Dan heeft die Lietse baan met die Lietse bootjes heeft hier in ieder geval net.